Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is maandag 4 mei 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. 1300 huishoudens in boven Suriname krijgen 24 uur stroom. Met de ingebruikname van een nieuwe solar powerplant in het Lango-gebied zijn ongeveer 1300 huishoudens in het boven Suriname gebied nu voorzien van eenmaal 24 uur elektriciteit. Tijdens de officiële ingebruikname op zondag 3 mei 2026 benadrukte president Jennifer Simon het belang van energie voor de ontwikkeling van het binnenland. Volgens het staatshoofd biedt de continue stroomvoorziening nieuwe kansen, vooral voor jongeren. Zij riep hen op om deze mogelijkheid te benutten voor hun persoonlijke ontwikkeling. Gebruik deze gelegenheid om harder te studeren en iets te worden in de maatschappij, gaf de president mee. Aan de overige dorpsbewoners adviseerde zij om de elektriciteit ook economisch in te zetten. Zo wees zij op kansen binnen het toerisme, zoals het opzetten van toeristische kampen waarmee gemeenschappen hun inkomsten kunnen vergroten en hun zelfstandigheid kunnen versterken. 3 minderjarigen aangehouden na gewelddadige beroving aan Indira Gandhiweg. Na een gewelddadige straatroof aan de Indira Gandhiweg heeft de politie 3 minderjarige verdachten aangehouden. Het gaat om de JJ 15 jaar en de 14-jarigen HA en CO. 2 andere betrokkenen zijn nog voorvluchtig. De aanhoudingen volgden op een gezamenlijke actie van de regio bijstandteam Midden RBTM en Surveillance Regio Midden. De jongeren worden ervan verdacht dat zij samen met hun companen op donderdag 20 april 26 de 34-jarige JS hebben beroofd en mishandeld in de omgeving van Shell Vredenburg. Uit voorlopig onderzoek blijkt dat het slachtoffer kort daarvoor een Suribet-shop had verlaten, toen hij plotseling werd benaderd door 5 ongemaskerde jongens die gewapend waren met messen. Onder bedreiging werd JS mishandeld en beroofd van zijn mobiele telefoon en geldbedrag in Surinaamse dollar. Petitie aan DNA roept op tot bescherming inheemse gemeenschappen en leefgebieden. Leden van het Inheems Collectief Suriname hebben zaterdag een petitie aangeboden aan de DNA met een oproep tot rechtvaardigheid, erkenning van collectieve grondrechten en bescherming van kwetsbare gemeenschappen. De petitie werd namens DNA-voorzitter Michael Ashun Adin in ontvangst genomen door DNA-lid Ivanildo Plein. De parlementsvoorzitter verbleef op dat moment in het buitenland. Volgens het collectief bestaat al geruime tijd onzekerheid over de erkenning van grondrechten en de rechtspositie van inheemse gemeenschappen in Suriname. Woordvoerder Charmaine Artis stelde bij het voorlezen van de petitie dat die situatie te lang voortduurt. De organisatie roept de overheid op tot een onafhankelijk en transparant onderzoek naar de gebeurtenissen van 2 mei 2023 in Peking Saron, gevolgd door erkenning van de slachtoffers. Plein hekelt politieke benoemingen zonder transparantiecriteria binnen overheid. NPS-parlementariër Ivanildo Plein heeft scherpe kritiek geuit op de huidige gang van zaken rond benoemingen binnen de overheid. Volgens hem wijkt de regering af van haar beloften door functies toe te wijzen op basis van persoonlijke relaties in plaats van deskundigheid. In gesprek met TBN Prime Alert stelde Plein dat bij benoemingen in raden van commissarissen en raden van toezicht transparantiecriteria ontbreken. Hoewel politieke benoemingen volgens hem in de Surinaamse praktijk niet volledig zijn uit te bannen, moet kwaliteit altijd voorop staan. De parlementariër pleit daarom voor directe invoering van strikte profielschetsen, kwalificatie-eisen en antecedentonderzoeken bij publieke benoemingen. Volgens Plein mogen familie- of vriendschapsbanden geen doorslag geven bij het invullen van functies. Brunswijk kritisch op coalitie. Toezeggingen aan ABOP blijven volgens hem uit. ABOP-voorzitter Ronnie Brunswijk heeft kritiek geuit op de gang van zaken binnen het regeerteam. Volgens de coalitiepartner worden gemaakte afspraken niet altijd nagekomen, terwijl toezeggingen voor hem zwaar wegen. In gesprek met TBN Prime Alert zei Brunswijk dat binnen de regering meerdere afspraken zijn gemaakt die volgens hem niet worden uitgevoerd. Hij noemde dat voor de ABOP een punt van zorg, omdat afspraken volgens hem heilig zijn. Volgens Brunswijk worden afspraken met andere partijen wel nagekomen, terwijl toezeggingen aan de ABOP volgens hem niet altijd worden uitgevoerd.
Hij gaf aan dat hij de kwestie niet wil opblazen, maar wel duidelijk wil maken dat afspraken serieus moeten worden genomen. De politicus zei verder dat hij meerdere situaties heeft meegemaakt waarbij personen buiten de regels om zouden zijn benoemd. Bouva roept jongeren op tot leiderschap tijdens afsluiting Sumun-conferentie. Tijdens de afsluiting van de 4e Suriname Model United Nations heeft Melvin Bouva jongeren aangemoedigd om actief bij te dragen aan maatschappelijke en internationale vraagstukken. De slotceremonie vond plaats op zaterdag 2 mei 2026 en werd georganiseerd door de Rotary Club Paramaribo in samenwerking met de Anton de Kom Universiteit van Suriname. Sumun is een initiatief dat jongeren tussen de 16 en 22 jaar betrekt bij discussies over internationale betrekkingen, diplomatie en actuele wereldvraagstukken. Meer dan 45 studenten namen deel aan een 6 weken durend traject waarin zij werden getraind in leiderschap, communicatie en onderzoek. Dit alles ter voorbereiding op gestimuleerde bijeenkomsten van de Verenigde Naties. Het thema van dit jaar stond in het teken van mensenrechten in het tijdperk van kunstmatige intelligentie.